Ik ben mijn hele leven boer geweest, akkerbouwer, hier op het ouderlijk bedrijf in Nieuw-Horen. Ik was daar heel vroeg achter dat dat hetgene was wat ik wilde doen. Ik ben ermee opgegroeid en je ziet de vrijheid, je ziet hoe het gaat met de seizoenen, met het weer. En dat trek je aan, de machines, het buiten zijn, alles bij elkaar opgeteld. Het was gewoon, dat ging vanzelf. Heel mijn leven hier gewoond. Het is gewoon, hier voel ik me thuis. Het is best bijzonder om eerst nog een periode wethouder geweest te zijn in Hellegoedsluis. En nu ook weer van het eerste college van Voorn aan Zee. Je wil wat betekenen voor de gemeenschap en van het één competente. Ook dat is niet echt een bewuste keuze geweest. Daar ben je echt wel, daar rol je in. Heel veel gespeeld, vooral ook hier op dat fort. Ja, fantastisch. Schaatsen in de winter. In de zomer vlotjes bouwen. Ja, echt heel veel tijd doorgebracht, slootjes springen. En je snapt het allemaal wel. Dat is één groot feest altijd. We willen echt bouwen voor alle doelgroepen. De mensen die wat meer te besteden hebben. Maar vooral ook ruim voldoende sociaal voor onze starters en voor alle andere doelgroepen. We hebben een wooncoach. Ik ben een dag met de wooncoach op pad geweest. En dan kom je echt bij mensen thuis. En dan heb je echt de goede gesprekken. Dat je dan ook echt ziet waar je het voor doet. Mensen die echt in een penibele situatie wonen, in een echt scheiding zitten, die gewoon niet samen kunnen blijven wonen. Maar vooral ook starters. Hè. Je wil de jeugd ook een fijne toekomst bieden, dat ze iets op kunnen bouwen voor zichzelf. En of dat nou in een sociale huurwoning is of in een goedkope koopwoning. Ja, starters is denk ik een hele belangrijke doelgroep. Maar ook bouwen voor ouderen, zodat die ruimte kunnen maken voor starters. Je wil die doorstroming op die woningmarkt. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Ik wil echt sneller. En dat probeer ik ook echt. We proberen ook overal waar we invloed op kunnen hebben of proberen te hebben met collega-wethouders hier in de omgeving, met de provincie, met het Rijk zelfs. We proberen echt met iedereen te praten om belemmering weg te houden. Dat je gewoon echt de vaart erin kan houden. Ik zeg wel eens, Voorn aan Zee is Nederland in het klein. Uiteindelijk heb je er eigenlijk alles. Hè. Je hebt er wat woonwijken, je hebt er wat leuke dorpjes, je hebt er leuke stadjes. Europoort, werk op de hoek, ja, Nederland in het klein. En je hebt de ruimte ook nog eromheen. Nou, we hebben sinds vorig jaar het ondernemersloket. Ondernemers kunnen daar hun vragen in kwijt. Dan worden ze heel snel geholpen. En de mensen vooral ruimte bieden. Ruimte, ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Ruimte in de breedste zin van het woord. Hè. Zorgen dat ze plek hebben waar ze hun bedrijf kunnen vestigen. Dat we niet te veel betuttelende regels hebben. In combinatie met dat wonen. Als de mensen hier willen wonen op ons mooie eiland, dan willen ze hier waarschijnlijk ook werken. Ja, en dat helpt die ondernemers ook weer verder. Dat zij hun medewerkers dicht bij huis kunnen halen. Dat is leuk.